reparatie van de tunnelscheur zorgt voor hoofdbrekens. En wie kan er nou zeggen dat hij in een koninklijke wieg heeft gelegen? En er gebeurde meer deze week. Een overzicht. Het vooruitzicht van een dichte buis van de Westerschelde-tunnel, 4 maanden lang volgend jaar, levert veel bedrijven en organisaties hoofdbrekens op. Zo ook de Zeeuwse ziekenhuizen. Want hoe krijg je al je personeel op tijd aan de overkant? En je patiënten? En wie draait er eigenlijk op voor alle extra kosten die de ziekenhuizen maken in die periode? Wij denken eigenlijk niet dat wij dat moeten betalen. Een kleine 10 miljoen euro. Dat zijn de kosten waar Zorgzaam rekening mee houdt als de Oostbuis volgend jaar 4 maanden gesloten blijft. Dat zit hem deels in het mislopen van omzet. Als patiënten van de overkant, een paar duizend per jaar, niet in het ziekenhuis behandeld kunnen worden, loopt het ziekenhuis inkomsten mis. Ja, dan gaat het over een paar miljoen op zijn minst. Als het gaat over de personeelskosten, schatten we in dat al die extra reistijd alleen al, dan heb ik het nog niet over hotelovernachting en dat soort zaken, maar de reistijd alleen al, dat het over zo'n 5 miljoen voor die 4 maanden gaat. En dat kan de zorgorganisatie zelf niet opbrengen. Zorgzaam is erover in gesprek met de provincie en de Westerschelde-tunnel. Ook voor ziekenhuis ADRZ heeft de tunnelafsluiting gevolgen, maar die zijn minder groot. Bij het ADRZ werken zo'n 70 mensen uit Zeeuws-Vlaanderen. Bij Zorgzaam werken zo'n 700 medewerkers van de overkant. Een kleine 500 daarvan moet echt door de tunnel om hier in het ziekenhuis of op een andere zorglocatie te werken. Ik ben Fiona van Herwijnen. Ik werk in Zorgzaam ziekenhuis op de hartkatheterisatie en ik rij gemiddeld 3 keer per week door de tunnel. Thuiswerken is voor deze verpleegkundige geen optie. Wij zijn het enige dottercentrum in Zeeland. Dus wij zijn het enige centrum wat mag behandelen bij een acuut hartinfarct. Dus het is van groot belang dat wij op ons werk kunnen komen. En jullie patiënten ook natuurlijk. Ja, die ook. Ja, zeker. Ja. Dus ook voor de spoed is het belangrijk dat die er doorheen kan komen. Over die spoed maakt bestuurder Hendrik zich geen zorgen. Daarvan denk ik dat de afspraken met de tunnel echt heel goed zijn. Door het vrijhouden van de rijbaan voor blauw licht, zoals het dan heet. Dus verwacht ik eigenlijk voor spoedvervoer van patiënten dat dat het misschien wel het minste probleem geeft. Want dat krijgt altijd voorrang. Overige patiënten, ja, daar zal dus ook de reistijd van toenemen. Dus wij zullen ook kijken in de komende maanden. Ja, kun je afspraken naar voren halen? Kunnen afspraken misschien wat naar achteren? Of kunnen we meer met digitale middelen nog wat betekenen? De grootste zorg van Zorgzaam zit bij het personeel. Tijdens de reparatie gaat de Westerschelde-tunnel werken met een reserveringssysteem en kunnen er ieder uur maar maximaal 800 auto's door de tunnel. De verwachting is dat zorgpersoneel daarbij voorrang krijgt. Ook kijkt Zorgzaam naar gezamenlijk busvervoer voor personeel. De logistiek is enorm. En dat betekent, wij willen wel heel graag dat onze medewerkers, onze dokters op tijd bij ons zijn om patiënten te kunnen helpen. Dus daar zitten wel, onze grootste zorg zit in die reistijden aan het begin en aan het einde van de dag. Uiterlijk 1 mei moet er meer duidelijk zijn over het reserveringssysteem en kunnen de ziekenhuizen aan de slag. Aan het eind van de zomer wil Zorgzaam duidelijk hebben hoe ze het gaan aanpakken volgend jaar. Ook Veere heeft zich schuldig gemaakt aan slavenhandel, vergelijkbaar met Middelburg en Vlissingen, blijkt uit een onderzoek in opdracht van de gemeente Veere. Zo speelde Veere een actieve rol in de West-Indische Compagnie. In het onderzoek komt ook de naam van de Veerse held Valerius voor. De liedjeschrijver is bekend van het Wilhelmus, maar lijkt nu een beetje van zijn voetstuk gevallen. Terwijl overal in het land pleinen en straten naar hem zijn vernoemd, blijkt nu dat hij een belangrijke rol speelde in de oprichting van de West-Indische Compagnie, die 300.000 slaven heeft verscheept. Ja, je kan hem echt een fan noemen van de West-Indische Compagnie. Hij staat er een beetje bescheten bij. Heel af en toe dan kom ik wel eens met een emmertje water om zijn kopje eventjes af te vegen. Adriaan Valerius staat bekend als dichter en liedjesschrijver. En niet zomaar één. Hij schreef de melodie van het Wilhelmus. En dat maakt hem in Veere en omstreken ongekend populair. Nou ja, vorig jaar heb ik nog gevierd dat Adriaan Valerius 450 jaar geleden hier in Veere is overleden. Maar de gemeente Veere liet onderzoek doen naar hun slavernijverleden. En dat rapport liegt er niet om. Wie dit onderzoeksrapport leest kan concluderen dat de gemeente Veere betrokken is geweest bij het slavernijverleden. Maar wat opvalt is dat ook de Veerse held Valerius opduikt in het rapport. Zijn handtekening staat onder een belangrijk document. Een document dat gaat over de oprichting van de Zeeuwse WIC. Kortom, Valerius was nauw betrokken bij de slavenhandel. Kijk je nu met een andere blik naar dit standbeeld? Ja,
Het is wel iets dat ik, als ik hier rondleidingen geef, dan zal ik niet meer vertellen van, toen het beeldje hier in 1979 neergezet is, dat het een en al vroomheid en vaderlandsliefde was. Maar dat hier toch ook een onderdeel in zit van een zwarte bladzijde uit de Veerse geschiedenis. Hij maakte vorig jaar een expositie over Valerius, die nog steeds in het Museum van Veere te bezoeken is. Er is van alles te lezen over het leven van Valerius, maar 1 hoofdstuk mist dus nog. Het hoofdstuk waarin hij betrokken raakt bij de WIC. En daarmee dus ook gewoon zijn handtekening heeft gezet onder alle ellende die Nederland daarmee op zijn nek heeft gehaald. Ja. Maar goed, dus ik moet binnenkort even met een viltstift hier iets tussen zien te verrommelen. Naast Valerius is Veere op veel andere niveaus schuldig aan slavenhandel. En de vraag is nu of de gemeente daar, net als Middelburg en Vlissingen, excuses voor gaat aanbieden. Ja, die vraag is op dit moment echt nog niet aan de orde. We gaan eerst dat rapport allemaal nog goed doorlezen en vervolgens gaan we dat met elkaar bespreken. Het zou netjes zijn als Veere zich ook in die rij ook plaatst. De gemeenteraad kan ervoor kiezen om in gesprek te gaan over het onderzoek. En als de raadsleden dat doen, zal de naam Valerius ongetwijfeld besproken worden. En de Verenigde Naties bestempelde afgelopen week slavenhandel nog als de ergste misdaad tegen de mensheid ooit. 123 landen stemden voor die resolutie. Nederland onthield zich van stemming. Bij de dierenambulance moesten ze eventjes in hun ogen wrijven, maar ze zagen het toch echt goed. Onder een brug bij Paal zat een bever. Hier is hij bij opvang de Mikke. Het was een unicum voor de mensen van de dierenambulance. Er is wel eens een dode bever gevonden, maar een levende hadden ze nog nooit gezien in Zeeland. Het dier was verzwakt en moest eerst aansterken. En dat aansterken ging best snel, want niet veel later is de bever weer uitgezet. Waar dat precies is gebeurd, wordt bewust geheim gehouden. Deze beelden zijn gemaakt door vogel- en zoogdierenopvang de Mikke zelf. Niemand mocht er verder bij zijn. Vermoed wordt dat het knaagdier via de Westerschelde bij Paal terecht is gekomen. En volgens de stichting Het Zeeuwse Landschap is het een kwestie van tijd voordat de bever zich echt vestigt in Zeeland. Er zijn namelijk genoeg geschikte plekken, zoals de Kreken in Zeeuws-Vlaanderen, maar ook gebieden bij Tolen en Sint-Philipsland zouden geschikte locaties kunnen zijn. Hij zou aanslagen hebben willen plegen op verschillende plekken in Europa. En dat terwijl hij volgens een Vlissingse buurman zo'n vriendelijke jongen leek. De 30-jarige verdachte moest woensdag voor de rechter verschijnen. Straks hoe die rechtszaak is verlopen, maar eerst terug naar de aanhouding eind vorig jaar. 18 december, net na 4:30 's avonds. Over de A58 jagen 5 onopvallende politieauto's richting Vlissingen. Een paar uur daarvoor heeft de politie van de AIVD gehoord dat een Vlissinger op sociale media dreigt met een aanslag. Waar precies wordt niet duidelijk, ergens in Europa, maar het moet rond de kerst gebeuren, 7 dagen later. Hier in de Paul Krugerstraat valt het arrestatieteam een huis binnen en arresteert daar de 30-jarige man die geboren is in Syrië. Het OM verdenkt hem er niet alleen van een aanslag te willen plegen, maar ook lid te zijn van terreurorganisatie Islamitische Staat. Sindsdien zit de man vast. En die aanslag, waar net over werd gesproken, zou moeten plaatsvinden in een kerk in Bremen, vertelt verslaggever Rick Bolt. Toen de man werd aangehouden zijn er ook 2 telefoons en een iPad in beslag genomen. En daar zijn heel veel afbeeldingen op gevonden van bijvoorbeeld de strijd in Syrië. Maar ook allerlei jihadistische video's. En ook zijn er allerlei livestreams op TikTok waarin de man bijvoorbeeld de vraag stelt waarom je eigenlijk niet de ongelovigen die de geboorte van Jezus vieren, christenen dus, zou mogen doden. Nou, dat gebeurde allemaal in de periode voor kerst en dat was dus wel genoeg reden om hem snel aan te willen houden. Voorlopig blijft de man nog vastzitten, ondanks een verzoek van zijn advocaat. En in juni gaat de zaak weer verder. Een familie uit Zeerjansland heeft al tientallen jaren een koninklijke wieg op zolder staan. Ze hadden geen idee hoe bijzonder het wiegje was, totdat ze op tv zagen dat het Nationaal Vlechtmuseum in Friesland een replica aan het maken is. De meestervlechter van het museum is de afgelopen periode druk bezig geweest met het vlechten van de replica. Ondertussen deed het museum een oproep om het origineel te vinden. En dat werd op Schouwen-Duiveland gezien. En toen zeiden ze van ja, ze gaan een replica maken van de wieg. En ze hebben alleen maar foto's. Dus ik dacht, nou, alleen maar foto's. Ik weet origineel wel te staan.
Het koninklijke wiegje kwam in handen van de familie tijdens de watersnoodramp. Toen schonk de koninklijke familie een aantal wiegjes aan het Rode Kruis om jonge kinderen te helpen, waaronder het wiegje van prinses Beatrix. Zodoende is die wieg toen bij ons in Doorn gekomen, waarbij de mensen waar we geëvacueerd waren. Ik zie mijn broer er nog in liggen toen hij thuis was uit het ziekenhuis. De jaren daarna is het wiegje nog vaak gebruikt door de familie. In totaal hebben er vermoedelijk wel bijna 13, 14 kinderen ingelegen met mijn broer en mijn zus mee. Het was een eenvoudige wieg, maar ja, ik vond het erg functioneel. Het was erg groot. De kinderen die konden toch minstens tot een maand of 9 of 10 inliggen. Als ze de zaak niet gingen slopen. Gelukkig is het wiegje heel gebleven. Vanaf half mei is het te zien in het Nationaal Vlechtmuseum in Friesland. Er is licht aan het einde van de tunnel voor de Zeeuwse kreeftenvissers. Dat bleek tijdens de start van het kreeftenseizoen. Na een paar dramatische jaren lijkt het weer voorzichtig beter te gaan met de kreeft in de Zeeuwse wateren. Al levert dat voor de vissers misschien pas over 10 jaar iets op. Ziek, zwak en in veel gevallen zelfs dood. Dat waren de kreeften in de Oosterschelde. Het onderzoek naar de oorzaken loopt nog steeds. Wat we zien is in ieder geval dat de kreeften die boven komen, die zien er gezond uit. Ze zijn heel actief. Voorheen zagen we dat ze heel erg slap hingen. Nu zijn ze gewoon weer, proberen ze je echt weer te grijpen, laten we zeggen. Maar we vangen er wel weinig. Dus dat baart ons toch wel zorgen, ja. De populatie is nog niet op orde. Nee, zeker niet. Zeker niet. En wat we daarnaast ook zien is dat we erg weinig vrouwtjes vangen in plaats van mannetjes. Veel mannetjes. En dat laat ook wel zien dat die populatie is nog niet gezond. Nee. De Stichting Promotie Oosterscheldekreeft ziet dat en wil geen symbolische eerste kreeft opvissen. In het Grevelingenmeer gaat het volgens de vissers wel goed. En daarom besloot een comité uit Zierikzee wel een eerste kreeft op te vissen. Dit is een jongen, een flinke jongen. En we noemen Sam. Dat is het belangrijkste, dat we kunnen doorgaan en dat, met de kreeft. En we noemen het dan ook wel de Zeeuwse kreeft. En dat is het effect daarvan, hè, dat we Oosterscheldekreeft is een beetje losgelaten. Het is wel natuurlijk het DNA van de Oosterscheldekreeft. En het wordt nu algemeen eigenlijk de Zeeuwse kreeft genoemd. Ik denk dat je die gewoon nog een Oosterscheldekreeft kunt noemen. Omdat die veranderingen, die genetische veranderingen, die gaan helemaal niet zo heel erg snel. Ze zijn daar ongeveer 20 jaar geleden uitgezet. Dus dat is voor mij betreft nog steeds een Oosterscheldekreeft. De vraag is of het volgend jaar weer verantwoord is de eerste kreeft uit de Oosterschelde te halen. Ik denk dat de komende 3-4 jaar toch nog wel hier zal gebeuren. Dat kan wel, maar ik zou dan zien, zet hem dan weer terug, want die populatie is gewoon nog niet heel erg groot. De provincie wil vanaf volgend jaar heel veel geld dat nu wordt gespaard gaan investeren. Het gaat om honderden miljoenen die verdiend zijn met de kerncentrale en met de aankomende verkoop van diezelfde kerncentrale. Maar waaraan het geld besteed moet worden, gaat voor een hoop discussie zorgen. De Zeeuwse overheden zitten op een flinke geldpot via de Zeeuwse Energiehoudstermaatschappij, ZEH, die de laatste jaren veel winst heeft gemaakt door de kerncentrale en door de verkoop van onder andere de Sloegascentrale. Dat geld stroomt nu al deels terug naar de provincie en gemeente via winstuitkeringen. Mogelijk komt daar binnenkort nog een grote som bij als het Rijk de aandelen in de kerncentrale overneemt. Een gedeelte van het geld, en dan gaat het om honderden miljoenen, wordt achter de hand gehouden om eventuele tegenslagen met de kerncentrale op te kunnen vangen. Een ander gedeelte van het geld wordt uitgeleend. Bij gemeenten, bij andere overheden, andere instellingen. En daar ontvangen we rente op. We sparen 80% en 20% mag er dan jaarlijks aan iets leuks gedaan worden. Maatschappelijk verantwoord. Maar inmiddels denkt de provincie er anders over. Niet alleen levert het uitlenen minder op dan gewenst, het oppotten brengt nog een risico met zich mee. Dan krijg je dus het verhaal van jullie potten zoveel geld op dat je vanuit de provinciefonds minder geld nodig hebt, want je hebt zelf zat. Want als je inderdaad veel inkomsten uit dividend zou hebben, dat de kans zeer reëel is dat het Rijk een korting toepast op ons provinciefonds. Dat noem ik echt een angstargument. Want als dat waar zou zijn, dan zou Gelderland of Noord-Brabant, rijke provincies, veel geld verdient ook met energiecentrales, nooit in Den Haag kunnen aankloppen. Ik moet me toch sterk vergissen als er niet jaarlijks vele miljoenen naar Brabant gaan.
Daarnaast kan het bereid zijn om eigen geld te investeren helpen om andere partijen, zoals het kabinet, mee te laten betalen of Europese subsidies binnen te halen. Je weet natuurlijk altijd dat als je zelf iets op tafel legt, dat andere partijen ook eerder geneigd zijn om daar ook iets bij te leggen. En dus wil de provincie nu gaan kijken hoe de honderden miljoenen verantwoord besteed kunnen gaan worden. Met in plaats van financieel rendement, maatschappelijk rendement. Dat betekent dat je wil investeren in projecten die Zeeland op lange termijn vooruit helpen. Over het investeren zelf zal er naar verwachting weinig discussie ontstaan. Maar over waaraan het geld besteed gaat worden, des te meer. Bijvoorbeeld een Midden-Zeelandroute, waarvan wij denken dat dat ook de projecten zijn waarmee we Zeeland verder kunnen helpen. Als het bijvoorbeeld gaat over de infrastructuur voor de energietransitie of voor de digitalisering, dan zijn we zonder meer voor. Als het gaat over verbreding van wegen, dan zijn wij niet vooraan. En wat er bij mij gelijk naar boven komt is Deltaplan Zoetwater. Maar ik denk bijvoorbeeld ook aan cultureel erfgoed, waar we hele mooie stappen op zetten in deze collegeperiode. Waar iedereen zeel van kan genieten. Daar zouden we ook graag nog wel meer in willen doen. Wanneer de kerncentrale straks inderdaad overgaat naar de Rijksoverheid, komen er nog eens honderden miljoenen vrij. En dat brengt de provincie Zeeland in de relatief luxe positie om cruciale projecten in de toekomst daadwerkelijk te gaan realiseren. Het via livestreams meekijken in vogelnestjes tijdens het broedseizoen is al langer een populaire bezigheid. In Zeeland kan er meegekeken worden bij slechtvalken in Axel en nu ook bij de soortgenoten in Middelburg, die hoog en droog broeden op de Lange Jan. Als Middelburg een beetje een soort van band met die beestjes, omdat ieder jaar komen ze terug en dan is het weer hopen dat ze allemaal weer levend groot worden. Elke ochtend maakt hij me wakker, dus dat is fantastisch. En om heel eerlijk te zijn ben ik benieuwd hoeveel nieuwe jonge valkjes deze periode weer gaat brengen. Ook dit jaar hangt er weer een camera bij het nest. Maar je kunt nu de slechtvalken ook zien vanaf een barkruk. Naar aanleiding van een artikel op Wijs aan de Stad zagen we dat er nu een livestream op het valkennest hierboven was. En toen hebben wij Falcon TV opgericht. En die livestream met de naam Falcon TV is dus te zien in het café. En volgens de initiatiefnemer geeft dat meteen extra sfeer. Er komen hele hoop gesprekken los en iedereen heeft er wel een ervaring mee of een keer wat gezien of gedaan. En dat is ook wel weer leuk. Wanneer de eieren precies uitkomen is nog niet bekend. De eigenaar heeft daar wel een leuk idee voor bedacht. We gaan beschuit met levende muisjes doen. Ik sla even over, geloof ik. Tot zover deze Zeeland de Week. Een hele fijne avond voor nu en graag tot morgen.